Dit is de podcast van Omroep Friesland. Harry Bevers, tweede Kamerlid van de VVD. Bevers, jou hebben in de portefeuille Zwarg. Ja. En nou lees ik van een week ik vond het zelf een heel apart verhaal. Ondermijning in de Zwarg. Ja. Een heel soort criminaliteit in de Zwarg. Ja, dat is een hele grote zorg voor de zorg. Met name mensen met een persoonsgebonden budget. Ja. Kwetsbare mensen. Die worden nogal eens het slachtoffer van inderdaad criminelen in de zorg. Die zich bijvoorbeeld opwerpen als zaakhouder, als vertegenwoordiger van mensen en dan het budget overgemaakt krijgen en daar geen zorg uit financieren, maar vooral hun eigen auto en allemaal dat soort zaken. Maar ook een aantal mensen die heel bewust zonder diploma in de zorg proberen te gaan werken. En daarmee ontstaan ook echt soms levensbedreigende situaties. Omdat dat mensen zijn die eigenlijk niet weten hoe ze een injectie moeten geven. En dat soort zaken. Dus daar zijn ook vragen over gesteld aan de minister. Ik weet dat minister Agema ook in haar vorige rol altijd heel erg alert was op deze misstanden. We moeten daar echt gewoon heel hard tegen optreden. Want dat is echt zo'n kwalijke zaak. Nou ja, ik vond het en heel... Dat verwacht je totaal net. Dat er in die sector dus zo'n ondermijning plaatsvindt. En tegelijk een hele aparte verhaal binnen het. Over malafide zwargbureaus. En, nou, in elk geval. Dat weer van een week even niet nice. Dat staat verder net op uw listje. Aantjelle Soeboer, NSC, Tweede Kamer. Van een week nog behoorlijk in het nice. Mooi die varverbieding verzels. Daar hebben we het aan ze wel over. Ik ben jou dat ik dacht van... Dit is toch wel heel apart. Ik lees een verhaal op de site van RTV NOF. Over een Aant en een Jelle Soeboer. Die together de buurtsuper oernomen hier in Jester Nijtjerk. Tafel bestond net, hè? Nee. Nou ja, goed. Het is eigenlijk heel simpel. Mijn ene paken hier het Aant, mijn oren paken hier het Jelle. Dus ik hier het Aant Jelle. Maar dat betekent ook dat ik neefjes had die het Aant of Jelle hiet. En inderdaad, die had de buurtsuper in Jester Nijtjerk oornaam. Ja. Nou, ik vond het heel grappig. Ja. En naast Aant Jelle Soeboer zit Dirk Durks. Van de FNP-wethouder in Opsland. Nee, dat maakt net zeggen. Je zit er daar voor de hele gemeente zelfs. Net alleen nog voor de FNP. Maar je bent een FNP'er. Ja, dat weten we. Ja. En nou, ik ben jou even googelen natuurlijk. Hè, van wat staat er al over Durks. Jo hebben wat Maria Bonte Kei. Ja. Die vind je heel mooi. Ja, die vind ik heel mooi. Die Reebonte Kei die is van de oorsprong, maar hebben we toen gezegd, in 1700 kwam die een heel protte voor in Nederland en in Friesland. Ja, en die ben eigenlijk heel zeldzaam. Ze ben nog, Bofjouw is zo zeldzaam als de reuzenpanda. En daar wordt weer een heel protte aandacht voor. Maar voor de Reebonte Kei, er ben nog ongeveer een 800 van op de hele wereld. Ja, daar zet ik mijn vriend om die te behouden. Ik vind het prachtig. Het is een dubbeldolko, zowel van melk als van vlees. En dat is ook mijn passie. Ja. Nou, je mag dadelijk wel even terug, want we vreeg ik altijd naar het eigen nijs. Wat heb je deze week het waande houden? Wat voel je op? Of waar wil je het even over hebben? Nou, dat is wel heel aardig. Ik achter mijn huis had ik een steekje aan en daar is ik een berkenwal en daar zeg ik wat meegezwam. Je hebt een witte step mee, een vliegenzwam, meegezwam. Ja. En dan wordt oren poddenstoltjes. Ik denk van, goh, wat zou dat wezen? Dus toen was ik een natuurman bij het omkritten, had ik eens een vregen, Frans Ozinga. En dat is een poddenstolen-specialist. Nou, wat ben dit voor poddenstolen? Ik had er totaal geen doel over. Maar dan kwam hij op dat laatste hoekje waar ik had, kwamen er 16 verschillende poddenstolen. En dat weer, daar heb ik nog nooit van jet. Papegaaien zwammetje, ik heb er nog nooit van jet. Het gewone vuurzwamke. Een heel iets, echt reed knapke. Nou, dat vond ik heel mooi dat buis in de tuin op buis op hem vinden is. Ja, nou. Dat weer mijn nice eigenlijk voor deze week. Kan ik me voorstellen. En daarnaast hebben we op een gedik de presentatie gehad van hun dromen, hun ideeën, hoe zij naar de toekomst staan. Ja, de toekomstvisie van de gedik. Nou, dat vond ik fantastisch. Hoe ze vanuit de inwoners, vanuit de WIH, van onderop, die jonge ideeën in voren komen. Ja, die is wat realistischer als de oren. Dat weet ik wel. Maar hij zegt van hoe ze dan maar elkaar met waan daar binnen. Nou, dat vind ik fantastisch. Ja. Aantjelle Soeboer, het eigen nijs.
Ja, goed. Mijn hele week is die eigenlijk wel wat in het teken van Ameloon. Krijgt voordat deze week opgon, heb ik vragen gesteld over Lietse Squallen. Deze week hebben we van alles hoe de vaartverbinding te doen. Daar zit wat aan nog haar. Ja, en mijn punt van de week eigenlijk weer dat ik vreed een werkbezieter hier, maar de watertaxi naar Ameloon. Dus dat kwam eigenlijk al heel mooi bij elkaar. Dus op een gegeven moment wie het vreed een oers alve, toen varen wij oer het water. En er hong wat een tekken van diezen daar oer het wetter. Ja, dat wie schitterend. Dat wie echt een heel prachtig moment. En tegelijkertijd had je dan dus hoe dingen zoals dus de verbinding met de festival van de eilanders, die het heel breekbaar binnen. Dus dat realiseer je dan op zo'n moment te meer. Dus dat wie mijn moment eigenlijk. Ja. Het water zit ik in jouw portefeuille, hè? Zeker. Ja. Waard, wetter en maritiem. Ja. Ja. Nou, dan gaan we naar de andere kant. Harry Bevers. Want jouw vorige periode als Tweede Kamerlid ging jou het waard. Dat klopt. In de portefeuille. En dat heb ik weer overgedragen, overigens met veel plezier aan collega Aukje de Vries, die terug is in de Kamer. Ja. Doet dat ook met, denk ik, met net zoveel plezier als dat ik het gedaan heb. Het is een hele mooie portefeuille, omdat het heel breed is. Het gaat over heel veel zaken. Ik heb ook in de vorige periode ook al heel veel te maken gehad met de problemen rond de vaarverbinding, rondom de watertaxis, ook in de nacht. En niet alleen naar Ameland, maar ook naar de andere eilanden. En alles wat daarmee te maken heeft. Los van dat het gebied zo indrukwekkend is. Ik herken dat heel erg wat Antjelle net zegt. Dat zo af en toe dan vaar je en dan kijk je om je heen en denk ja, fantastisch. Is zo mooi. Ja. Maar jouw eigen nieuws? Nou, mijn eigen nieuws is eigenlijk even terug naar gisteren. Was de Dingtiet-lezing in Drachten. Jaarlijks terugkerende lezing. Taal in de zorg. Taal in de zorg. Dus het kwam heel erg bij twee van mijn grote liefdes, de zorg. Ik vind dat ongelooflijk mooi om te doen. Maar iedereen weet ook dat ik heb iets, ondanks dat ik geen Fries spreek, maar ik heb iets met de Friese taal. Ik heb sowieso iets met taal, maar zeker met belang van taal. En gisteren vielen mij twee dingen op. Eén, nog eens de bevestiging hoe belangrijk het is dat mensen die met de zorg te maken krijgen zich kunnen uiten in de Friese taal. Want we hebben in het Fries zijn een aantal begrippen die op het moment dat je dat verstaat en begrijpt, die veel meer zijn dan alleen de woorden. Dat vond ik ook mooi. Een uroloog gaf daar ook een aantal voorbeelden van zijn praktijk. Dus dat is één. En het tweede wat ik echt mooi vond om te zien. 3 jaar terug was de eerste lezing en daar mocht ik ook bij zijn. En toen was de zaal vooral nog gevuld met, hoe zeg ik dat nou netjes? Laten we zeggen de wat oudere generatie. En het was mooi om gisteren te zien dat daar steeds meer jongeren bij komen. Want ja, we hebben wel de jongeren nodig om de Friese taal ook levend te houden. Dus ik vond dat twee mooie dingen die bij elkaar kwamen. Oké. Mooi, dank u wel van je eigen nieuws. Dan gaan we naar de onderwerpen die ik je tastjoerd heb. En dan beginnen we maar in Amerika. The Fox News decision desk can now officially project that Donald Trump will become the 47th president of the United States. He won! President-elect. This is a magnificent victory for the American people that will allow us to make America great again. So my son, 2.5-year-old, can grow up in a good country. Zodat mijn zoon opgroeien kan in een goed land. Heel positieve reacties van de Trump-aanhangers. De oerwinning wie ik net nipt of zo. Het weer echt een grote oerwinning. Dat de Pools die zitten er volslijn naast, blijkbaar. Dirk, hoe heb je het mooi maken? Waar is het gewoon doet je wakker waren? Ja. Of heb je de hele nacht volgen? Nee, ik kan net de hele nacht volgen, maar ik weer wel op skeek wekker. Dus toen ga ik eens even op mijn telefoon jongen en denk van hoe stiet het er nou voor? En denk van jongens, wat prijs ik me gelukkig dat ik hier in Friesland ben.
Want het is een uitkomst van de verkiezingen, uitslag. Waar ik denk van jongens, hoe kan zoks? Het past net in mijn belevingswereld, ik het samen zeggen. En aan de andere kant mij zeggen van hoe de uitslag nou uitvalt. Ja, het is zo overweldigend. Dus je gaat er gewoon mee te krijgen. En de brood zelf mee te krijgen. En daar maken we het mee doen. Ja. Daar praten we dadelijk nog even over, hè, mogelijke gevolgen. Aantje Soeboer, hoe waren jouw wekker? Ik hier wat oors verwachten. Dus ik zie het er echt nice. Laat me dat eerst maar eens even zeggen. Ten tweede dacht ik, want ik zeg net alleen naar de krant, maar ik even de social media, weet ik het. Ik denk, iedereen is in één nacht die het Amerika-deskundige worden. Dus ik wil Joert in ieder geval net de indruk wekken dat ik dat ben, want dat ben ik net. Ja. Maar in al die stikken weer wel één uitspraak. En die vond ik wel treffend, om dat toch een beetje duidelijk te kennen hoe dit misschien komt. Wie man die zei, we hadden te min serieus en te volle letterlijk naam, Trump. Terwijl we misschien eigenlijk precies het zijn oerstelden dwam matten in. We hem minder letterlijk en volle serieuzer nemen matten. En dan zie je dus dat zo'n uitslag eruit komt. Ja. En Bevers? Ik was niet verbaasd. Net? Je had het wel verwachten? Verwachten. Net als Aantje, alsof we allemaal Amerika-deskundigen zijn, niet. Maar ik heb wel steeds het gevoel gehad dat Trump door zijn manier van doen, er zit inderdaad ook, er zit veel meer een gevoel achter dan de letterlijke uitspraken. En dan moet je je wel realiseren dat enorme uitgestrekte land, waarbij het stedelijk gebied heel beperkt is, daar waar de Democraten het over het algemeen goed doen, steden, Trump gewoon wel heel populair is en een aantal zaken voorstaat die mensen gewoon heel erg aanspreken. En dat zijn toch dingen als van wat doet mijn portemonnee? Hoe staat het met mijn huis? Ben ik veilig? Dat soort primaire zaken. En daar spreekt hij natuurlijk mensen wel op aan. Ja, en Amerika kiest de president. En we zullen nu de komende tijd gaan zien wat dat betekent. Maar nogmaals, ik ben geen deskundige. Ik ga ook niet zeggen van ja, zie wel. Maar de verbazing had ik niet. Oké. Maar hoe kan het dan dat die polls er zo naast zien? Want er was steeds een nek-aan-nek race verzijn. Nou, dat weet het absoluut net. Hoe kan dat? Zijn ze meesten van tevoren net van ik wil op Trump stemmen? Zou het even komen? Ja. Zo kennen. Had meestal voor de supermerken vregen worden dat ze denken, dat wat geheimzinnig hoor. Ja. Dat ze kennen. Ja. Je ziet ook in Nederland natuurlijk op het moment dat er verkiezingen zijn, dat mensen toch blijkbaar misschien niet altijd soms durven te zeggen als ze zo'n keuze maken. Dat is toch zo van men vindt er iets van. Ik kan niet helemaal overzien hoe die polls in Amerika werken. Je ziet het wel breder dat zeg maar die beweging waar je ook in Europa mee te maken hebt en nu dus ook in Amerika. Blijkbaar wordt het toch minder goed voorspeld dan verwacht. Ik vind het is inderdaad wel opmerkelijk. Ja. Ik heb de betrekkelijkheid. 70 miljoen die op Harris stemt en 470 miljoen op Trump. Dat is ook van het aantal kiesmannen wat net in de gang is en de oren. Ik weet het al net gekregen met 120 en 227 leuk. Ja, dan is dat verschil in kiesman volle grutter dan die 4 miljoen verschil die het stemt. Maar toch is dus het systeem had er wel een rol. Ja, dat is zo. Maar dit keer weet ik zo dat echt ik in aantal jongen de meeste mensen op Trump stemmen. Dat klopt. Ja. Dat klopt ik, ja. Maar wat zullen de gevolgen wezen kennen? Begelijks de oorlog in Oekraïne. Nou ja, hij had zijn I will end those wars. Hè? Ja. 24 uur nadat er verkeersen wezen zo. Nou ja, volgens mij is het nog net gebeurd. Dus, maar ja, goed, wat er verder doet, dat moeten we afwachten. Maar zou Amerika Oekraïne nog stiepje? Nou, dat geven we zin. Ik wilde net over speculeren. Maar wat natuurlijk wel een ding is, Trump is een verschrikkelijk onberekenbaar figuur. Hè? Het is een figuur wat misschien oren onberekenbare figuren toch wel wat zwit van op de bovenlippen krijgen. Dat ze tegen bliksie kaarten. Dus dat nou wel een kerel. We weten net wat er morgen docht. Hè? Dus ja, die onvoorspelbaarheid, die zal misschien toch wat verhoring in. Heb je angst? Nee. Nee? Nee.
denk als je ook kijkt bijvoorbeeld, hij heeft nu zijn chefstaf benoemd. Dat was de vorige periode ook. Kijk, er zitten natuurlijk altijd ook mensen omheen die, in een zekere mate ook wel hem adviseren. Je ziet dat, ja. Kijk, en uiteindelijk denk ik, ja. Ik ben er niet echt bang voor uiteindelijk. Wat ik wel zie is natuurlijk dat zeg maar zijn tegenspraak veel minder is geworden. Doordat ook het Huis en de Senaat natuurlijk republikein zijn. Dus er zit in die zin minder weerstand. Aan de andere kant, ook binnen de Republikeinse Partij zie je gewoon ook een aantal mensen die ook gewoon heel nuchter en blijven nadenken. Dus Amerika is natuurlijk een hele grote speler op de wereldpolitiek en wereldeconomie en alles. Dus het is echt de vraag van wat gebeurt er nou alweer? En dat ken ik had er wel Noord door. Ja, hè? En even Noord door met name in een aantal richtingen van wat betreft het voor de handelsbalans. Protection van eigen producten. Europa en Nederland is toch echt een exportland, dus we kunnen daar best wel eens wat gevolgen van krijgen. Ja. En het horen werkt me zwaar hoe het meidje is zien instek wat het milieu aangeeft. Ja, het klimaat. Het klimaat. Ja. Wat betreft dat? Daar heb ik echt wel wat noord door. Van meer olie, meer gas winnen weer. Dat is een stukje van zelfbescherming, van dan hoeven we het net van boeten te krijgen. Maar het betreft wel wat voor het milieu en voor het klimaat van de toekomst. Ja. En daar ga ik wel zwaar hoor. Ja, de vorige keer stapte hij uit het klimaatakkoord. Ja. Ja, dat zou er wel kennen. Ja. Nou goed, het is een beetje koffiedik, Sjen. We weten het net, maar ja. Nee, maar het is wel realiseerd dat als er wat zei, had het vaak wel gevolgen. Hè? Ja. Hij denkt wel eens wat hoe de NAVO-norms zijn, hoe de landen die dat net heljen. Ja. Nou, en als je toch dat er een reactie op gang komt bij die land van bliksie kater, we moeten maar zwaar dat we het heljen gaan. Hè? Dus ja zeker, ik ben de ding wat je nu toe herkennen. Aan de andere kant, we moeten het machine. Hoe het komt, we kennen het nou ook net, maar wist iets stellen. En ik denk echt dat schrik-effect wat er vanuit gaat, laten we hopen in ieder geval dat het echt een aantal conflicten in de wereld misschien oplossen zal. Nou, waar wit. We gaan naar een onderwerp wat dichter bij huis en dat is Ameland. De vaarverbinding met Ameland. Nou, dat weten we al een keer. Hadden we wel eens naar het Ameland gaan. Dat is een lastig verhaal. Die slipt heel tijd dicht. Die moet heel tijd uitbaggeren worden. Dus ja, de burgemeester die hier eigenlijk best wel een emotionele oproep van zwaar je er nou voor dat Ameland bereikbaar blijft. En Soeboer, je hebt vragen gesteld aan minister Matlener. Ja, zeker. Want als je maar zo'n onderwerp aan de gang in, een heel wichtig onderwerp. Omdat het is net een dik die je even verbetering gaat of zo. Het is de enige mogelijke manier om van het eiland naar de verste wal te komen. En we zeggen altijd, het is de veerverbinding naar Ameland. Nee, het is de veerverbinding naar Holvert. Hè. Dus het is voor die mensen cruciaal. Als je dus maar zo'n onderwerp aan de gang gaan, maar je daar ook met grote zorgvuldigheid mee omgaan. En dan moet je er ook even helemaal induiken. En dat heb ik dus dien. En zo kwam ik ook op het spoor van een brief. En in die brief, dat wie nog van de voorganger, dat wie nog van Harbers, daar was min of meer al hint op het feit dat INW, dus het ministerie van Infrastructuur en Waterstaat, het besluit al nam hier om gewoon die midverkenning uitvoeren te gaan voor de vaarwij. En dat liep het toch ook een orenkant op te gaan. Vandaar dat ik die vragen nou stelt ha. En ik hoop je daar goede en geruststellende antwoorden op te krijgen. Want ik vind eigenlijk dat we moeten je nou echt een toekomstbestendig besluit nemen. En er hingen dus 2 dingen boven de merken. Bloter hier en verbeteren we hem. Dus bloter in Holvert en maatje we hem van deze tiert. En dat zou dus echt betekenen dat je net meer 24/7 hoeft te baggeren in Bijgelijks. Of get dan een verweta. Nou, daar hing het nogal wat onder die beide keuzes. Dus dat moet je goed uitzieken. En daar is die midverkenning voor. Ja, alleen we hadden dus bij een midverkenning afsprutsen. Dat als je een midverkenning starten, mat ik 74% van het bedrag wat je uiteindelijk nodig denkt te hebben, mat je ha. Want oors dan is het, dan begin je oorlog maar onderziekjes en dan komt er niks van op een hispel. Dus de vraag is nou, dat yield wat er onder ziet, zit dat er nog onder? En dat gaat om 250 miljoen, gaat om een heel soort yield. Ja. Dus daar heb ik mijn vragen over gesteld. Ja. Daar ben vragen over gesteld, daar ben nog geen antwoorden op. Ik had de minister verzocht om het te beantwoorden voor het 2 minuten debat maritieme zaken. Ja.
ik denk dat Bevers hier ik wel wat van vindt. Nou ja, ik ben het met Antje eens. We moeten dat gewoon zo snel mogelijk helder hebben. Van wat ligt er nu onder en hoe zit het daarmee? Want het is een discussie die we al heel lang hebben. Het is ook altijd weer, je moet ook altijd weer duidelijk maken van ja jongens, die vaarverbinding is van levensbelang voor het eiland. Het is een levensader. Het is een levensader. Het is zowel qua heen, bevoorrading, de bereikbaarheid, terug van Ameland. Het is maar net waar je begint. Maar in ieder geval kinderen die naar school moeten, ziekenhuisbezoeken. We hebben het over een essentiële verbinding. Wij moeten daar als overheid gewoon een rol in nemen. Maar we zien ook al heel lang dat het letterlijk aanmodderen is. Dat baggeren. Dus het kan ook zo niet doorgaan. En ja, wat je ziet, ik heb in de periode dat ik het in portefeuille had, bijvoorbeeld, heb ik me ook uitgebreid door Rijkswaterstaat laten informeren van ja, hoe zit dat nou? Ook gewoon puur de techniek van waar komt het door? Wat zijn dan... Ja, en dat weten we nu zo ondertussen. Dat onderzoek ligt er wel. We moeten nu wel een besluit gaan nemen van nou, wat is nu de definitieve oplossing? Want het eiland... Wat is de oplossing, Neffens Jo? Ik weet het niet, want er zijn er inderdaad twee. Ik bedoel, ik ben in die zin geen specialist. Kijk, uiteindelijk zijn er twee. De beide hebben voor- en nadelen. Ja, uiteindelijk moet een minister ook gewoon alles wegen en uiteindelijk zeggen samen met, vind ik, het lokaal bestuur van dit is de beste oplossing. Beide hebben namelijk behoorlijk wat consequenties. Want als je gaat verplaatsen naar Verwerd, ja, dat is een enorme operatie. Ja. Waar het mij om gaat, is dat er een toekomstbestendig besluit genomen wordt. Dat moet het punt zijn. En als dat inderdaad zou betekenen een forse verhuizing, ja, dan is dat zo. Maar we kunnen niet blijven doorgaan op deze manier. We zijn dat ook aan Ameland verplicht. Dat is bij die verkenning taliert. Dat is dus echt naar de startbeslissing van het project, zeg maar. Hè. Ja. Dus er is bij een onderzoek in West. Een middenverkenning is welke variant kiezen we nou uiteindelijk en dan geven we het ook aan. Daarom heb ik dat het yield eronder zit. Ja. Dus het leidt Als er een middenverkenning uitvierd wordt, dan is het eigenlijk, ik wist dat het gebeurt. Die kans is heel groot. Ja. Die kans is heel groot. Maar nogmaals, wat Bevers kijkt, zei, er zijn wel wat variabelen. Want het gaat natuurlijk ook over vergunbaarheid. Het gaat ook, want het is een natuurgebied waar je in ontwerp bent. Dus het gaat ook over wat vinden orenpartijen daarvan. Dus dat wordt ook alle in mijn naam. Ja, en eigenlijk kennen we naadloos terug dan naar het volgende onderwerp. Want dat gaat ook over een middenverkenning. Maar dan de middenverkenning naar de Lelyline. En we hebben gisteren echt niet gevraagd om ze meteen aan te leggen en daar miljarden voor te reserveren. Ja, en dat wie voor u als Noorden een teleurstellende conclusie dat er nog geen besluit is. We hadden gisteren makkelijk overeenstemming kunnen bereiken. Een heel soort yield uitjaan vast een onderzoek wielst je nog net weten wat je het yield van de onleeswaarheid moeten. Ja, daar viel de staatssecretaris niet voor. Er is geen reden om de hoop te verliezen. Er was voor ons gisteren wel reden om flink chagrijnig te zijn. Ja, die Lelyline, dat is ik wat. Daar praten we al heel lang over. Al 60 jaar ook. En nou lijkt het erop dat er toch wat gebeuren zou. Want het staat in het regeerakkoord. Het staat in het coalitieafspraken die er maken binnen. En nou toch, nee, er komt net een middenverkenning. Dirks, je zit in Opstelaan. Je wil ik wel graag die lijn er hebben. Ja, goed, de Rie van Opstelaan had hem daarover uitgelaten. En de meerderheid jouwt hem van hij moet wel komen, maar wel onder bedenken. We hebben het natuurgebieden van Oortsmesken en de bosken van Betersweg. Nou, verderop aan de andere kant ben ik een wat natuurgebied. Had daar dan ik wel degelijk rekening mee. En daar werd zo'n trots aan gebied geeft, neemt die dan gelijk mee. Want dan kan je het hele gebied eigenlijk weer herstellen naar de situatie van Jedder. Ja, het Schenkeloeden ben er in de gemeente Riek. Dus het is wel een afwaging. Maar ik moet eerlijk zeggen, ik hier net verwachten dat dit geluid uit Den Haag bij komen zo. Ik wil er echt van uitzoeken dat de metverkenning nog wel opstarten worden. Ja. Nou is het definitieve besluit nog net nom had ik wel begrepen. Maar goed, ik zit net aan die tafel. Wie jou erbij? Nee, ik wil er net bij. Oude Wieke? Nee. Want er waren wel een heel soort mensen uit Friesland. Ja, nee, ik wil en er net uit bij. het noorden verzels. Maar ik heb echt een uitslag verwachten. Ja. Ja, NSC zit mooi in de regering. Aant Jelle is van die partij. Waarom nou net? Nou ja, goed.
Ja, die 74%. Ja, ik had het kijk wel uitlijn hoe dat maar die 74% zit. Ja, maar en dat toch, is best een dan- hele regel. En volgens mij er is dus geen... het is net volledig van de baan. Hè? Dus het is net zo dat ze Nee. besluiten hebben niks te doen. Maar ik vind wel, en dat wil ik hier ook wel even zeggen... Ik heb mijn hele putte bestuurders praat... die het even naar Den Haag winnen. Want ja, ik wie dat toch. En dan is een bakje koffie altijd wel aardig. Maar ja, de wijze waarop ze eigenlijk wanneer hoesgim ben... Ja, daar vind ik eigenlijk wel wat van. En dat ben ik de stukjes die ik in de kranten dan lees... hoe het er daadwerkelijk contact in is. Ik ga er dus net bij zitten. Maar het beeld wat mij schetst... waar toch, wie toch wel een beetje... Nou, dat het net altijd heel professioneel vielde voor de mensen die daar zien. En dat vind ik wel jammer. Ik denk, als je dus zulke wichtige dingen hebt... waar je goed besluit op het eerst kwam... ik als ministers en steedssecretarissen... en ik de mensen die naar je tak komen... ja, het gevoel ja, dat ze wel serieus naam worden. Dus dat wil ik in ieder geval even zeggen. Voor de rest inderdaad, zal het met name ook hoe het yield gaan. Want als je dit dus wil doggen... en het yield is er net... ja, dan is de vraag, mag je die midverkenning nou starten? Aan de andere kant is het dus echt net definitief nee. Hè? Dus dat moet we echt even heel goed... Nee, maar er is ik zei van ja, we nooit eerder als in 2045 zeggen we beginnen met die ongelis. We hebben al die jaren nog om dat geld bij elkaar te krijgen. Dus. Ja, maar dat is dus het ding. Wat het er dan nou al wezen? Nou ja, dat is de afspraak die je maakt bij die midverkenningen. Want oors, als je oerel Maar die de sidepass, dat is alleen maar een mondelinge afspraak. Ja, maar als je die 74% norm bij elk grut infrastructureel project loslitten zal, dan tuig je waar ze een heel soort onderzoeken op naar dingen waar we nou al van weten dat het yield er net is. En daar is die regel voor. En ik vind dat ook best wel een belangrijke regel, want oors wek je nog meer verwachtings. Omdat je oorlog maar onderzoeken naar dwang en verkenningen naar dwang is zonder dat het yield ervoor is. Dus het is een signaal, West, van ja, we moeten echt op zoek naar het yield. Dat is een cruciaal onderdeel van dit project. Laten we dat doen. En dat is dus net een hudde definitieve nee. Zo ga ik het jongen. Maar de vorm waarin het bracht is, daar vind ik wel wat van. Dat is wat ik direct bezacht had te zeggen. Ja, ik heb lezen in de kranten dat het een heel scripted vergadering wie elke keer die het een briefje voor hem lezen en die weet precies wat er zezen had. En echte discussie komt er net. En op het moment dat de steedssecretaris wel vregen wordt om boeten zien script om dingen te zezen. Ja, toen bleek dat er hele rare dingen zei. Nou, wat ik ervan lezen heb is dat vervolgens Mona Keizer, wat zeg je nou, Chris? allemaal? Ja, zei ik het Nou, dat komt net professioneel hoor. Maar ik net, tegelijkertijd zal het voor hun echt naar onderwerpen wijzen waar ze hun goed in verdiepje maken, maar doch dat dan wel. En in de bredere context, dit is dan toch zo'n weekend waarin het noorden, de regio, er wel bekijkt liek het te komen. Hè? En er zijn meer grote dingen waarvan ik me afvraag van ja, wat gaan we er maar doen? Hè? Sluiting kwam wat te zongen, is nog zand. Ja, en dan hoop ik toch, ik zeker naar aanleiding van mijn vragen aansen, bij het kabinet toch meer te zien van we nemen de regio serieus en wat hij speelt het serieus en daar willen we wat mee. Want dat weer wil tas zijn, hè? Elke regio telt. Ja, dat ze sezen. Die Lelylien Bevers, de VVD, nou ja, die zit natuurlijk ook maar in de regering. Wat? Ja, die. Nou ja, sterker nog, wij hadden hem ook in het verkiezingsprogramma staan. Ja, NSC ik net volgens mij. Zeker. Ja. Oud-gedeputeerde Avine Fokkens is natuurlijk een van de VVD-voortrekkers geweest. Nu burgemeester van Heerenveen. Nee, helder. Ja, ik sluit me wel voor een belangrijk deel bij Angela aan. Kijk, die over die 75%, dat zijn gewoon afspraken om inderdaad te voorkomen dat er projecten in onderzoek worden genomen waarbij je gewoon eigenlijk van tevoren weet, dit is heel erg ingewikkeld. Dus, en daar kan je heel veel van zeggen, maar bij grote infrastructurele projecten, en zeker zo als de Lelylijn, we hebben het niet over honderden miljoenen, maar we hebben het over miljarden. Daar moet ook echt nog wel wat bij. Er is ook echt al een substantieel bedrag gereserveerd. Dus laten we, ben het eens, het is zeker geen nee. Het is voor dit moment van het is nog niet voldoende. Ja, en ik heb ook een aantal dingen gelezen. Ja, ik hoop inderdaad dat we in Den Haag de regio wel serieus nemen. Ook in hoe we daarmee omgaan. Dat is echt belangrijk. Het gaat niet alleen om Friesland, maar ook om alle andere regio's. Het is uitermate belangrijk. Het is ook in hoe het beeld is naar de mensen in de regio. Zo van kunnen wij ons ook serieus genomen voelen. Nou, daar moeten wij ons best voor doen als Kamerleden. Maar dat mag je ook van het kabinet verwachten. Dus
Ja, en wat mij betreft, staat het gewoon nog steeds. Het is inderdaad geen nee, geen definitief nee. Het is een tegenvaller. Maar daar moeten we ons niet door uit het veld laten slaan. We moeten er gewoon mee door. We moeten gewoon nu door met richting Brussel, richting andere manieren om ook dat geld, die 75%, ook bij elkaar te krijgen. Vernemen jou al wat drugs van elke regio telt in je plattelandsgemeente? Nou, het mag voor mij wel wat strakker nog. Want wat er naar de regio stagneert. En dan is het net alleen nog voor Opsteland. Maar Opsteland is ook een van de Petersiën-gemeenten. En daar zitten we met hetzelfde van. Op een zorgen van hoe het praat wordt over de regio. Maar vervolgens hoe het net dienen wordt. Nou, dat barst wel bij elkaar. En daar denk ik dat er duidelijk wel wat meer actie op komt mij. Duidelijk mag ik wel zeggen van de Opsteland, mij, de PTN-gemeentes ben wel heel nadrukkelijk in beeld in Den Haag. Maar ook nog, het komt wel volle strakker. Ja. En dat is iets wat mij eigenlijk in deze regeer ontnota gewoon wel wat zin valt. Het zezen en het dwaan. Dat leidt wat te vier elkaar. Ja. Oké, we gaan naar een ooronderwerp wat u van de week het waande houdt. En dat is de rellen, het geweld, het antisemitisme in Amsterdam. Free Palestine, free Palestine. Gaza حبايب. Punching Jewish people all around. With a knife or with weapons in their head, running after us. Je moet weer denken aan vechtpartijen over en weer, hit-and-run-acties en zoekgedrag van tegenstanders. Amsterdam kijkt terug op een gitzwarte nacht. Het is afschuwelijk wat er vannacht gebeurd is, antisemitisme. Ja, ik denk dat we dat al wel vinden. Dat het verschrikkelijk is wat er gebeurd is. Dus laten we terugpraten over hoe dit nou ontstaan kan. Hoe zorg je hem daarna? Want zond de 7 oktober vorig jaar is er wel wat verloren in de wereld. En het lijkt wel als dat het hier in Nederland... hoe zou je dat? De vlam in de panslijn is. Ja, zeker. En ik denk dat we specifiek naar Amsterdam zeggen. Ik denk echt dat we twee dingen uitelijk heel maat. Ik bedoel, geweld rondom voetbalwedstrijden. Dat is één ding. Hè. Dat is echt verschrikkelijk. En spreekhoorn van beide kanten en al die dingen. Pak dat echt aan alsjeblieft. Dat is één. Maar wat hier gebeurd is dit net op hemzelf. Dit is een gevolg van wat al heel lang speelt. Van een onderstream die het in onze maatschappij aan de gang is. En die ik heel, heel zwaarlijk vind. En als dat er bewust, dat er appgroepen zijn, dat er bewust op jacht gaan is naar Joodse mensen. Om ze hun paspoorten zien te laten. En dan in elkaar te trapen in de trein. Of onder te rijden met de auto. Dan is het een explosieve vertaling op dat moment van een onderstream die steeds duidelijker in uw samenleving aanwezig is. En ik vind dat heel zwaarlijk. En ik denk dat we daar heel wat erg voor gaan moeten en heel hard in optreden moeten. Ja. Caroline van der Plas die zit bij WNL en die zei van ik neem het beestje gewoon bij de namen. Het wie een Marokkaanse jongeren. Volgens mij winnen er een heel soort mensen die ik schon aan mijn gezicht bedekkende kleding. Dus desondanks in ieder geval wat van vinden kennen. Ik ga net zeggen wat het wel of net winnen, want dat weet ik simpelweg net. Maar ik vind wel dat er het zwaarst mogelijke onderzoek naar dingen worden moet. En dat Sean worden moet in hoeverre wie dit nou van tevoren opzet. Dus in hoeverre wie het orchestreert, in hoeverre wie het echt organiseren. En ik denk dat daar wel een stukje van de penalheid, dat het net zomaar even een voetbalwedstrijd wie, want dat zei ik, kijk, dat is één ding. Dit is meer. Nou ja, de reacties op social media, die binnen dus ik dacht van, ja, maar die supporters, die hebben zelf ook wel wat dienen. Die hebben Palestijnse vlaggen van gebouwen nou hellen. Die hier ik vestjes, nou die het net mals wien. Dus het is ik wel wat uitlokt. Dat is een reactie die is een soort lijst op social media. Dat is de welbekende ja-maar-redenering. Daar vind ik wel wat van. Het is wat Angela ook zegt, van er zijn twee dingen die je uit elkaar moet halen. Ja, er is, dat zie je nu eenmaal bij voetbalwedstrijden. Daar vind ik ook wat van. Dat mensen elkaar zo ook verbaal bijna naar het leven staan. Maar goed, daar zijn we blijkbaar al een beetje aan gewend. Wat hier gebeurd is...
is gewoon doelbewuste, weerzinwekkende acties om Joden te raken. En echt te raken in de zin van fysiek te raken, maar ook mentaal. Want dat betekent iets als je als gemeenschap je niet veilig voelt. Daar is geen enkele ja maar, wat mij betreft, die dat zou kunnen nuanceren. Mm-hmm. We hebben afgelopen jaar heel veel demonstraties gezien. Heel veel zaken gezien. Ook Joodse vlaggen die zijn verbrand. Maar er is geen enkele reden geweest om daar vanuit groepen mensen op aan te vallen. Wat hier nu gebeurd is een doelbewuste actie. En ik moet zeggen, het emotioneerde mij ook. Ik ben niet van de generatie, maar mijn ouders hebben de Tweede Wereldoorlog meegemaakt. Mijn vader heeft in een werkkamp gezeten. Die hebben wel eens iets verteld hoe dat ging toen de tijd. Ja, ik merk ook gewoon dat ik daar... wat jij ook zegt, Anjelle, dat moet uitgezocht. Daar moeten mensen op vervolgd. En ik heb ook niet een antwoord op de vraag van hoe gaan we dit stoppen, hoor. Ik ben daar ook zoekende in. Want heb er maar eens een antwoord op. Maar dit is zo onacceptabel. Zou helpen misschien. Wat zei ze? Een stukje bestuurlijk lef heb je hier wel nodig, denk ik. Het burgemeester Halsema het net goed in? Goed inschatten van tevoren? Ik ben het zeker. Nou, dat wordt dus echt uitzacht. Ja. Van wat winnen de tekenen die er van tevoren al winnen. Welke acties ben daar aan koppelen? Is dat überhaupt wel gebeurd? En waar is het dan misgegaan? Dus op dit specifieke punt kom ik daar even net aan. Alleen ik denk wel dat je als bestuurder op een gegeven moment echt... Je kan zeggen... vanuit Europa moeten we tegen demonstraties binnen gehoorafstand en zodat. Je kan ook als bestuurder zeggen: dit is zo'n belangrijk onderwerp. We doen dit net. Klopt. We doen net bij de herdenking van wat er al een keer gebeurd is, of de Kristalnacht. Ja. Wat doen we net in de buurt demonstraties? Want dit is zo'n pikant onderwerp, zo'n belangrijk onderwerp. Dat willen we net. Dat vreegt bestuurlijk lef, maar ik denk wel dat het nodig is. Ja. Dus... En wat mij ook opviel is dat de Kristalnacht krijg ik nog aan, maar dat krijgt juist zo'n wedstrijd op die dag gehouden wordt. Dan denk ik van ja, hier dat ik oorskent, want dat weer volgens mij ik niet van de onleerlingen, tenminste is bij mij ook om zo'n uit te fretten. Aan de andere kant van ja, je kent Malco Roniers wezen, je maakt Malco Roniers wezen, dat is ik heel goed. Maar dit soort fysieke geweld, dat kan je met je 4 van je smieten. En nou ja, wat Jaan Jellik zei van het onderzoek van hoe het gebeurt en wie ben daar verantwoordelijk voor, dat moet gewoon heel terdege dingen worden. Tegelijk ook dan Femke Halsema, dat de Nationaal Terrorisme-coördinator ik onjong had van ik zie ook geen gevaar. Nee, die hier van tevoren net als een risico in. En dat vind ik toch wel heel bijzonder dat die dat onjouwt. Dat zei ik, dat mij dus heel goed naar onderzoek van wedstrijd nou die kink in de kabel. Ja. En het risico wie er misschien net op voetbalgebied, omdat er bij de clubs al kwam net naar het leven, daar lijkt het risico misschien net. Nee. Maar je hint toch wel onvierlijk in dat maatschappelijk er wel een risico wezen zo. Ja. Ja. Dus maar dat geef je in. Maar zat ik dat inschat, denk ik, dat mag je toch zien. Ja. En dan mag je daar op bered wezen. Maar nogmaals, de onderstroom die er zo'n gang is, dat vind ik echt het gevaar. En daar moeten we echt naar zien. Dus net alleen nog naar dit incident, maar echt naar wat er breder onder gang is. Nou ja, dat is inderdaad. Kijk, we moeten met elkaar beseffen, iedereen die in Nederland leeft en woont en leeft, dat die waarde die wij hier met elkaar hebben. En dan, ja, inderdaad, de herdenking van de Kristalnacht, onze geschiedenis met de Joodse gemeenschap, dat weegt voor Nederland ongelooflijk zwaar. Ja. En dat is onderdeel van onze cultuur. En we moeten gewoon willen dat we daar met elkaar consensus over hebben. Ja, het is een vreselijk woord, maar dat we met elkaar eens zijn. Dat we daarvoor staan. Dat niet bij ons past. Dat we dat verwerpen. En dat is die onderstroom die ik ook wel zie. Ik denk, ja, zo hebben we het wel, zo voelen wij dat wel in Nederland. En daar moet je wel heel bewust van zijn. Maar wat vind je van die suggestie van Soeboer die zei van ja, misschien moet je bij sommige demonstraties dat loslitten. Dat er binnen gehoorafstand een zindemonstratie wezen mooi.
Nou ja, ik heb ook begrepen, ik heb ook begrepen dat ook gewoon schijnt te kunnen binnen het demonstratie. Kijk, het demonstratierecht is een groot goed in Nederland. Dus daar wil ik ook zeker niet aankijken. Maar ik heb ook begrepen dat er best mogelijkheden zijn om te zeggen, ja, dit vinden we zo'n belangrijk onderdeel. Ja, en dan denk ik inderdaad, moet je inderdaad het bestuurlijke lef hebben om te zeggen van, nou, daar maak ik dan gebruik van. Ja, desnoods krijg je een keer een kort geding over rechtszaak. Nou, dan zien we dat wel. Maar dat zou je wel moeten overwegen. Ja. Stel, zoals gebeurt in jouw gemeente, Dirk, zou je het bestuurlijke lef hebben? Ja, dat valt te patiënt. Het is, je moet heel goed van tevoren inschatten kennen van wat gebeurt er. En dan is het... Al de signalen, dat alle stoplichten op red staan. Ja, ik denk dat je op een gegeven moment met elkaar besluiten moet kennen van tot Safie gaan we en net verder. Ja, ik denk dat er nog wat reizen kan. Ja. Goed, dit onderwerp sluiten we al. Ja, Kristalnacht weer natuurlijk Ouroen-nacht. De 9 op 10 november. En toen weer het al in Amsterdam vanwege de Sabbat. En in Ljouwert weer meer mensen dan ooit. Ouroen-nacht. Ja, dat toont ik wel om. Ja. Wat je zegt van het libbet je wel, het zit wel in het meerskip. En ik vreeg me nou, hoe kan het dat die tolerantie grens dat is aan die beneden gang is? Dat wordt kwart het minst geringste dat het landje in het vuur voert. Heb je er een analyse op loslitten? Of bloedt het een vraag? Nee, bloedt een vraag. Ik had er geen antwoord op. Nee. Ik wil wel ook een antwoord op hier. Ja. Nou, we hier nog een onderwerp. Dat gaat over de asiel en migratie. Want we zeggen een beetje onthutsende beelden uit de Tweede Kamer. Komt mooi minister Faber. Die geen vragen beantwoorden. Wie je hem erbij trouwens? Nee, kijk net. Nee. En dat is wel duidelijk om te zeggen. Ja. Je bent net bij elk debat. Nee, want ik voor de mensen die het hartje en die zeggen wat daar in die plenaire zaal gebeurt, is een heel iets onderdeel van wat er bij ons gebeurt. Dus wij zitten zelf tegelijkertijd in orendebatten, in commissiezalen, of haar technische briefings. Weet ik, wij zijn ergens oorzaak. Dus we krijgen net alles live mee. Nee. Maar heb je dit wel mooi kregen, letter? Ja, we hadden natuurlijk in het Nijs wel wat jongen. Hè? Ik denk dat elke nier dat wel jongen had. Ja. Bevers. Ja, en mijn reactie is van, wat mij betreft moeten ze gewoon aan het werk. Ze moeten gewoon gaan uitvoeren wat we afgesproken hebben. Alles eromheen leidt af van het feit. We hebben dat de afgelopen weken gezien. Discussies over in welke vorm en op welke manier. Weet je, er zijn een aantal afspraken gemaakt. We hebben afgesproken dat we de instroom van mensen van buiten gaan beperken. Daar moeten ze mee aan de slag. Dat moeten ze gaan uitvoeren. En alles eromheen vind ik ongelooflijk afleiden van dat punt. Dus gewoon aan het werk. Want er kunnen nu door de politieke meerderheid kunnen we een aantal dingen in gang zetten. Daar zijn ook afspraken over gemaakt. Daar hebben we allemaal een handtekening onder gezet. Maar op dit moment hebben we alleen nog maar heel veel discussie gehad. En ik denk gewoon, ga aan de slag, weet je. Het moet nu gewoon uitgevoerd worden. Nou, ik denk dat gevoel wel bij elke ding wat leeft. Dus laten we maar nou wat oors, want ik kijk naar wat lietse zaken op agenda staan. En ik vind het toch wel aardig om. We hebben het allemaal aan, maar daar wil ik het nog eventjes over. Oer Sinterklaas, hem de documentaires, jongen, die het Omroep Friesland maakt. Ik heb hem op het lijstje te staan om van de media even te zien. Want het liep het me heel nieuwsgierig daar om te zien. Net omdat ik weten wil wat ze doen. Maar wel omdat ik zie wel hoe hier een poging die is om hun traditie te beschermen. Want ik vind het heel belangrijk dat er echt nog tradities in ons land bestaan. Maar ook al zit er een soort van waal van mysteriositeit omheen. Ik vind het juist heel belangrijk dat het bestaan blijven kan. Ik vind vrije parsen vanzelfs echt belangrijk. Ja, zeker. Maar soms maak je misschien ook de afwaging om te zeggen, we litten voor wat het is. En dat is ook een groot goed vind. Dat we mij elkaar
daarop uitkomen kennen. Hè? Dat je zei oké, die sensatie en die pers het geloven nou wel. We gaan nou die documentaire, we hadden inzicht. We lid het nou voor wat het is. Dat weer het doel. Ik hoop dat het slaagt. Hoop je dat uiteindelijk het gevolg wezen zal van deze. Ja, Want dat doel de Amelanders natuurlijk wel zijn van. En daarom ook maar die eigen naar deze documentaire zien. Ik vind het al heel wat dat dit nodig is om je traditie te beschermen. Ik vind daar wat van. Maar ik hoop dat het slaagt. Want ik gun het ze van harte. En ik denk dat we daar ook voor steen dat we net in iets worst worden. Maar dat we echt al die mooie elementen die hier en daar nog in ons land zitten. Let dat alsjeblieft gebeuren. Daar kun je geen generieke riegeljouwing op losletten. Die kun je net langs dezelfde maatstaaf lezen. Sommige dingen maar je verzezen. Het is wat het is en we laten het gebeuren. Dirks, heb jij pensioen? Ja, ik ga van het grootste pensioen. En ik sluit me daar ook wel heel bij aan. Het is een stukje traditie. Het is een van hoe beleefd zijn meerskip dat mij elkaar. Zijn meerskip die dat ik gewoon mij elkaar uitviert. En daar ik heel gelukkig mee is. Waarom moet je daarin treden? Dat je op een gegeven moment zegt van ik wil er wat meer van weten. Ik wil dus wat van Shell of ik wil wat achtergrond ervan weten. Nou, daar kan ik wel inkomen. Dus die vrije passen die moet zien, maar de romte ik wel ha. Maar vind ik wel dat de grens nog binnen. En van mijn gevoel is de grens daar verleden jaar overschreden. En ik ben heel blij met die documentaire die het nou west is. Want je houdt wel wat een beeld van. Het had bij mij wel wat oproepen van. Nou, ik denk dat het goed is. En behoort die tradities. Hadden we wel volle meer tradities in Nederland, in Friesland hebben. Werd we gewoon achterstaan, blauwe matten. En daar heb ik me graag voor inzetten. Ja, nou wat ik heb ik zien en wat mij wel opvoel eigenlijk is dat deze traditie van Sinterklaas past het in een hele serie van zo'n soort gebroeken in heel Europa. En vooral op al, plakken die het moeilijk bereikbaar binnen, eiland, bergdwarpjes. Daar heb je dit soort wintertradities. Ja, het houdt ook een heel grote meerskip zijn. Een breder beeld van waarom is dat. Nou ja, en dan kun je daar maar je grote stedelijke poort nog in een woordje willen. Maar dan denk ik, let het mooi gebeuren. Maar, doe maar weg. Mooi. Nou, laten we nog even naar het Songfestival gaan. Het Regio Songfestival. Ja. Want ik dacht, daar weet Soeboeren, die zit zelf ook in de band. Die had er ik wel weer een mening over, net? Dit is mij wat ontgaan, als ik heel eerlijk ben in alle drukte. Maar ik kwam dus van mijn binder in mijn banaan. En toen kreeg ik de opmerking van je redactie van... hast naar het Songfestival, John? Want de rapper mijn banaan. Ja, ik giet dus net John. Dat is weer puur toeval. Maar tot Safir is eigenlijk mijn kennis over het regionale Songfestival. Oké. Ja, du bent net door die bananenskeel uitgeleden, begrepen. Nee. Hij leidt je nog even op de tafel. Ja. En Dirk zei ook ik had helemaal jongen. En het gaat er natuurlijk om en regionale talenten... Maar ik om de regionale identiteit wat meer... maar even voor mij, is Lieke Gutte flauwekul als het gewone Songfestival? Of? We kennen nog een keer de jaren houden flauwekul. Oké. Ja. Nee, ook dan even zo van dat regionale, dat miste ik daar bij een aantal toch wel in. Als je zegt vanuit Limburg en met name Zeeland en Zuid-Holland, denk van wat voor regionaal zit daar nou in die vestjes. Ja. Dat vond ik bij Greensland en bij Friesland vol duidelijker naar voren komt. Gelderland, ik overigens. Ik een prachtig vestjes. Ik vind die ik het terug de won had. Want dit werd vegenbaard aan mij die. Ja, vegenbaard aan mij die. Ja. En ik geloof 6e wordt nog zo. Daar zeg ik wel even heel bijzonders. Er ben ik dacht een 4 of 5 die hebben zien al wel 12 punten Jon. En de oren scoorde het heel leeg. Ja. Dus het verschil tussen je vindt het geweldig of je vindt het neer. Nee. Nou, dat wil me wat daarin opvoeren. Ja. Harry Bevers het John? Ik heb het niet gezien, maar ik heb wel een grote liefde voor de streektaalmuziek. Ik heb, ik denk dat 20 jaar geleden samen met Drentse zanger, is inmiddels helaas overleden, Henk Lanting, die echt in het Drents ook schreef en zong. We hebben een tijdje opgetrokken studio samen gehad. En wat je ziet is, en daar zou voor mij wel de kern zitten, is dat je in dat regionale lied dan ook iets van je regio en van je gevoel, meer dan hoempa, de flauwekul die we dan internationaal willen zien. En volgens mij kan dat ook, want er zijn echt ongelooflijk veel regionale talenten die ook
soms tegen kleinkunst aanzittende nummers schrijven die ook gewoon inhoud hebben. Dus daar moeten we het voor dit bedoelde ik met flauwekul. Ja. Hè? Dus dat het meer om wat omheen gaat. En je meer door de inhoud gaat. En dat is ook nog heel mooi. Ja. Ik moet je me afbreken, want de teller van de klok die staat op 0. Dus we binnen al oer de tijd heen. Harry Bevers, Dirk Dirks en Antjelle Soeboer. Tig dank voor het mooi praten in het Nijsforum van Bureau de Vries. Een mooie dag te wensen nog.